Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over een spectaculair transport dat geslaagd is afgerond. Het was allemaal afgelopen weekend op Curaçao. Veel mensen zijn komen kijken op verschillende wegen, waarbij er sprake was van een transport van onderdelen voor het windmolenpark op Coraal Tabak. Dat was vaak passen en meten om de vrachtwagens met een lengte van tientallen meters door het verkeer te kunnen laten gaan. U ziet het op de beelden, het ziet er spectaculair uit en het is allemaal afgerond. Het zijn van die zaken die heel veel voorbereidingstijd kosten en het is dan mooi als het ook daadwerkelijk lukt. Ramiro Griffith stapt op. Dat kwam gisteravond binnen. De voorzitter van de Curaçaose Voetbalbond, FFK, heeft een video gestuurd naar de pers. Een brief geschreven en gezegd dat hij opstapt. Na 2 jaar en 5 maanden. Er was heel veel kritiek op zijn leiding vanuit de voetbalbond zelf. De andere bestuursleden hadden al eerder ontslag genomen. Hij stapt op per 15 augustus. En aan de pers laat hij weten dat er soms moeilijke periodes waren, maar ook een paar hele goede positieve successen zijn behaald. Onder meer de vermindering van de schulden van de bond, de vriendschappelijke wedstrijd tegen wereldkampioen Argentinië en de benoeming van vooraanstaande trainers zoals Dien Goré en natuurlijk Dick Advocaat. Cooper kritisch over besluit Sint Maarten. De minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning van Curaçao, Charles Cooper, zegt dat de beslissing die Sint Maarten heeft genomen om ZR toe te staan tot het einde van het jaar te vliegen tussen Curaçao en Sint Maarten, eigenlijk niet zoveel oplevert voor de luchtvaartmaatschappij. Je kunt beter een concessie geven van 1 jaar of 1,5 jaar, niet voor een paar maanden. Er moet veel geïnvesteerd worden en het is lastig voor het bedrijf om dat ook daadwerkelijk weer terug te kunnen verdienen. Sint Maarten voelde zich verplicht een beslissing te nemen omdat de rechter dat had gevraagd. Maar Cooper is niet echt te spreken over de wijze waarop het besluit nu is genomen. Er is veel te doen over de route Curaçao-Sint Maarten sinds Jet Air is uitgevallen. Win Air heeft ook al aan Cooper gevraagd om vaker te mogen vliegen. Curaçaoënaars misdragen zich in vliegtuig. Dat vond afgelopen weekend plaats. Er was sprake van een vervelende situatie in een vlucht van Amsterdam naar Curaçao, waarbij verschillende Curaçaoënaars zich vervelend hebben gedragen. Ruziezoekers, de spanning liep hoog op. Er is een andere passagier in zijn gezicht geslagen. Het personeel is uitgescholden. Er waren allerlei verwijten over diefstallen, drankrekeningen die niet betaald konden worden. Een hele ongemakkelijke situatie. En uiteindelijk zijn de ruzieschoppers bij aankomst op Hato opgepakt. Gevangenen neergestoken, dat bericht kregen we dit weekend, dat er een gevangene is neergestoken in de SDKK-gevangenis. Dat gebeurde vrijdag al, maar werd pas later bekend. Het gaat om een man die vastzit in blok 8. Hij is ook neergestoken door iemand uit dat blok. 3 keer heeft hij een mes in zijn lichaam gekregen. Zijn longen lijken niet te zijn geraakt. De man werd eerst verzorgd in het ziekenhuis van de gevangenis, maar moest toen toch naar het CMC worden gebracht. Volgens de woordvoerder verkeert de man in een stabiele toestand en verblijft hij onder observatie. Werkzaamheden aan vangrail. De mensen die regelmatig bij Seridomi de weg gebruiken, zien dat er delen van de vangrail soms helemaal op de weg liggen vanwege de vele aanrijdingen. Mensen rijden daar hard. De vangrails vangen de klappen op, maar nu moest er toch echt wat gerepareerd worden. Het verzoek aan iedereen die daar de komende dagen rijdt om voorzichtig te rijden, rekening te houden met de werkzaamheden, maar ook om in de toekomst om natuurlijk te voorkomen dat er weer reparaties aan de vangrail moeten worden gedaan. En dan gestolen BMW teruggevonden. Dat is vooral een spectaculair verhaal, omdat de wijze waarop de witte nieuwe BMW is gestolen van een terrein op Brakkeput, van een huis, heel snel is gegaan. Een elektronisch hek werd gewoon opengezet en de auto, die goed beveiligd zou moeten zijn, was binnen een paar seconden de deur uit. Uiteindelijk is het de volgende dag teruggevonden in Charo, maar de wijze waarop de diefstal heeft plaatsgevonden zorgt ervoor dat de politie eens goed gaat kijken hoe dat precies allemaal kon worden uitgevoerd door de dieven.
gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want er is sprake van een tropical watch voor het eiland. Net als ook voor Saba en Sint Eustatius. Het heeft allemaal te maken met het slecht weer dat op komst is. Er is sprake van een depressie vanuit de Atlantische Oceaan. Die komt richting de eilanden. Vandaag kan er al wat gevoeld worden. Morgen wordt er veel windstoten en regenval verwacht. En ook op woensdag kan dat nog het geval zijn. De scholen zijn in ieder geval dicht. Die zijn vanaf vandaag dicht omdat de minister wil dat de scholen beter voorbereid zijn op eventuele heftige regenval. Verder heeft premier Luc Merselina, u ziet het in de video, laten weten dat de politieke partijen hun verantwoordelijkheid moeten nemen en de politieke reclameborden moeten weghalen. Als het heftig gaat waaien, dan kan dat namelijk gevaar opleveren. Merselina deed een oproep aan alle politieke partijen op Sint Maarten om zich hier aan te houden. En daarvoor heeft hij een officiële video namens de regering van Sint Maarten uitgebracht. Dan Aruba, want daar was sprake van werkzaamheden aan het ERCO-systeem afgelopen vrijdag. Dat zou eigenlijk binnen 2-3 uur opgelost moeten worden. Toen werd het uitgesteld van, we zijn 10:30 's ochtends begonnen. Het moet toch wel voor 6:30 's avonds klaar zijn, maar het heeft de hele dag geduurd. En dat zorgde ervoor dat er zaterdag enorme rijen waren van mensen die toch hun vlucht wilden halen. Om u een idee te geven, op vrijdag waren er 4000 mensen gepland om te komen en te vertrekken van Aruba. Op zaterdag 5000. Als de luchthaven voor een belangrijk deel van de dag dicht is, zorgt dat voor opstoppingen. En uiteindelijk is het allemaal goed gekomen, maar er werd wel geklaagd door de passagiers die in de hitte buiten moesten wachten. Dan gaan we naar Brazilië, want daar vond afgelopen weekend een zeer ernstig vliegtuigongeluk plaats. Er zijn 62 mensen omgekomen bij een vliegtuigcrash. Het gaat om 58 passagiers, dat zijn alle passagiers en alle 4 de bemanningsleden. Op dit moment worden de lichamen geborgen en dat proces duurt nog even. Het gaat om een vliegtuig van de Braziliaanse luchtvaartmaatschappij Vupas. En die was bezig met een binnenlandse vlucht toen het naar beneden stortte. Er zijn video's die ervan gemaakt zijn en die waren ook direct op Braziliaanse media en sociale media te zien. Het gaat om een vliegtuig dat 14 jaar oud is. Een tweemotorig passagiersvliegtuig van vliegtuigbouwer ATR. Wat de oorzaak van de crash is, dat weten ze nog niet in Brazilië. Dat wordt nog onderzocht. Maar de Braziliaanse president Lula heeft in ieder geval 3 dagen van nationale rouw afgekondigd. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.